ademen. Oh, hé, hey, dat doet wel. Heb je enig idee hoe vroeg het is? Het is 4:30. Wacht. Ik heb iets tofs gekregen. Ik ga hier zo spijt van krijgen. Oké, wat heb je gekregen? Dit? Oh, wauw. Een fossiel. Kun je zeker €2,50 voor krijgen bij de kringloopwinkel. Dag, Rijn. Wacht nou. Hij kan bellen met mensen uit het verleden. Je hebt niet gedronken. Ik ruik geen alcohol. Nee. Knettergek dus. Doei. Laat me binnen. Oké. Dus, je was aan het wandelen in het park en dan kwam je een oud vrouwtje tegen met 2 glazen ogen en 369 katten en die wilde jouw broodje kaas ruilen voor een tijdgezer? Dat is precies wat ik net zei, hè? En heb je hem al geprobeerd? Nee, ik ben meteen hier naartoe gesprint. 30 kilometer vanaf Maastricht, gesprint hierheen. Daan! 32. Moet zo maar lopen. Ja, je mag hem eerst proberen. Hoe? Op een gegeven moment is dan een afspraak gemaakt. Nou, wanneer hebben jullie weer overleg in de container om het zo te zeggen? Welkom, tijdreiziger. Je ervaart nu de glorie van de tijdtelefoon. Aan welk historisch persoon wilt u een boodschap doorgeven? Adolf Hitler. Wat is uw boodschap? Zeg hem dat hij warme kleding aan moet trekken als hij Rusland binnenvalt. Annuleer bericht. Cool, hè? Branden, nu! Branden, nu! Poesie. Ik ga eens kijken of ik een date kan krijgen met Marilyn Monroe. Die zou nu dan 94 jaar zijn, hè? Ja, je weet wat ze zeggen. Op een oude fiets. Nee! Flauw. Nee. Ik ga iets zoeken om dat ding mee te verbranden. En de as doen we in een zakje. Het zakje doen we in een kist met een slot erop. En die begraven we zo ver mogelijk hier vandaan. En dan ga ik nu op zoek om te kijken of er nog in de keuken een vlammenwerver ligt. En een paracetamol. Zwijg! Ik ga even naar de wc. Kijk uit dat je niet in de pot valt. Ja, hallo? Wat is uw boodschap? Zeg maar tegen Cleopatra Theophilopater de 7e, koningin van de Nijl, dat mijn liefde voor haar hoger is dan de piramides.
Brian! Als je nou weer bezig bent met de telefoon! Ik ben even aan het bellen! Dan zit er weer wacht even! Cleopatra, Theophilopater de zevende, koningin van de Nijl. Ryan. Ja? Waarom lag er een straatverbod van Cleopatra op de deurmat? Ik wil echt niet over praten. Heb jij de telefoon weer gebruikt? Misschien. Yes. Zo. Hier. Zo, dan ga ik kijken hoe die verdomde telefoon kan verbranden. Pak jij deze aan. Zo. Ah, shit. Ik had Luke Skywalker nog moeten waarschuwen dat Darth Vader zijn vader is. Darth Vader is niet echt. Oh ja? Waarom zag ik Darth Vader dan in Disneyland? Heb je nog laatste woorden voor de telefoon? Gooi de gat dicht of gooi erbij! Zo, blij dat dit voorbij is. Inderdaad, die Romeinse bezetting gaat wel even wennen worden. Mijn rekenhuiswerk is nu zoveel moeilijker. Wat? Ja, alles moet met Romeinse cijfers nu. Maar, moet gaan. Ik moet nog een eerbetoon aan Caesar de 26e schrijven. Doei, Danny! Ryan! Ryan, idioot! Als ik hier mijn klauwen krijg, begraaf ik je! Ryan!